De egen binnen net zo goed meer en de skonken werk je ook niet meer zo goed mooi, maar een cadeautje uitpakken, dat kan vanzelfs wel. En vrouw Sala Leenheer ziet het van een morgen op betiet op de praatstoel. Ik had er 2 broers, één die 2 ouder is en één die 2 jaar jonger is. En dat ging nog oeren terug. En Vrouw Sala Leenheer waard binnen op 23 augustus 1918 Den Haag. Het grootste pad van haar lippen werken ze als naaister. Zo'n 2001 wennet ze in wenszorgcentrum Mariënbos op het Jereveen. Wie zit er achter die bloemen? Ja. Gefeliciteerd nogmaals voor de tweede dank keer. u wel, ja. 18 jaar. Oh, hoe maak ik het van elkaar? De mooiste herinnering had vrouw Sala van de kroeg die ze hier in Haarlem. Haar man kocht in 1938 de Brune kroeg met biljettafels. Ze hielden geen drankvergunning en dat kwam vrouw Sala duur te staan. En toen had ik 1 kruikje van 5 liter. Heb ik ook nog voor moeten komen. En ik kreeg nog 5 gulden boete. En wil je extra oud worden? Vrouw Sala had de tip. Ik zou zeggen, eerlijk leven. Onze buurman 100, hè? 101. 101. Dan ben ik 1 keer vergeten. Leven, lang zal ik leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hip, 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 hip,